Ja, Venray, dames en heren, heeft een van de mooiste golfbanen van Nederland in de bossen nabij Gijsteren. En golf dat had vroeger een elitair karakter, maar dat is er toch al lang vanaf. Of niet? Mark Puin. Mark Puin zit hier namens Golfclub Gijsteren. Dag Mark. Dag Rob, dag Rob. Ik denk inderdaad dat het elitair karakter van de gemiddelde golfclub in Nederland aan het verdwijnen is, ja. Ik zelf vergelijk altijd een beetje met de oude tennisclubs die je vroeger had. In mijn beleving waren dat vroeger ook best wel chicere, elitaire clubs, maar tegenwoordig is dat gewoon, tennisclub is gewoon een hobby, een sport waar iedereen beoefent. En dat merk ik ook bij golfclubs, dat steeds meer jeugd komt die eigen kleding hebben, die eigen regeltjes voor hebben. En dat het elitaire, het strakke, het formele is er echt wel aan de hand gaan. Dus, eigen regeltjes ook, mag dat met een golfsport? Ja, elke club heeft wel zijn eigen huisstijl, zijn eigen image. Dus dat is wel Wordt er wat soepeler omgegaan? Ja. Waarom is dat? Ja, ik denk inderdaad ook dat golfclubs tegenwoordig ook wat minder makkelijk hebben als vroeger. Vroeger waren de ledenaanwas was wat makkelijker als tegenwoordig. Er zijn zoveel keuzes in alle sportverenigingen waar je kan kiezen. En vroeger had je echt de vaste golfer en dat is tegenwoordig wat veranderd. Dus we zijn ook, golfbanen zijn steeds meer openstellen om nieuwe leden te kunnen aandragen. En dan moeten ze ook dingen gaan veranderen. Ja. En dat is ook gewoon de tijd die aan het veranderen is. Ja, dus je ziet eigenlijk een beetje dezelfde verandering als destijds bij die tennisclubs. Ja, dat is nu richting die golfclubs. Ja. Dus veel meer een sport voor. Ja. Is het een sport voor iedereen? Het is een sport voor iedereen. Iedereen kan het beoefenen, van jongs af aan tot oudere leeftijden kun je het gewoon oefenen. Het is een gezonde sport, hè, want je loopt ook elke keer, als je de 18 holes loopt, loop je toch 8 tot 10 kilometer. Je zit met je hele lichaam te bewegen om dat balletje maar in ieder geval richting het doel te hebben waar je wil hebben. Dus het is toch wel een gezonde sport. Dus al die mensen die zeggen golf dat is geen sport, want wat stel er nou voor, een beetje zo'n balletje slaan, die hebben die daag ik uit om een keer met mij, dan mogen ze mij bellen of contact opnemen, dan gaan we samen de baan in en dan zal ik ze zeggen of kan ik ze laten zien dat het best een intensief spelletje is. Ja. Dus, En wat maakt het spelletje voor jou en heel veel anderen nog meer zo leuk? Nou, ik vind het een heel leuk spelletje, omdat je toch, als je nogmaals je baan loopt en je bent 4 uur aan het lopen, en je speelt alleen maar met jezelf in principe. Je bent de enige die invloed kan hebben op het resultaat, want je medespeler loopt eigenlijk ook maar zijn eigen spel. En je bent de enige persoon die invloed kan hebben op het resultaat. En dus je bent echt 4 uur bezig gefocust met het spelletje. Je vergeet alles om je heen, even 4 uur. En je bent gewoon bezig om zo goed mogelijk te golven. Ja, maar dan zeg je ook wat, hè? Even 4 uur. Ja, het is wel als een tijd. Als ik naar de sportschool ga, ben ik binnen 3 kwartier wel thuis. Ja, maar je moet ook niet alleen golven. Je moet ook naar de sportschool gaan, je moet ook hockey, je moet tennis, je moet voetballen. Maar als je ook nog ruimte hebt om even te gaan golven, wat inderdaad wat tijdrovend is, dan moet je het zeker niet nalaten. En daarbij vind ik nogmaals, het is leuk, het is vaak ook een mooie natuur, is het vaak. In Gijsteren idem dito, mooi landgoed van Gijsteren waar je golft. Maar ook andere banen zijn prachtig mooi. Je kunt het van jong tot oud doen. Je kunt, en wat ik ook leuk vind van golf is dat je het is met die handicapverrekening, wat ik niet zal uitgelegd, wat complex is, maar kan iedereen met iedereen golven. Wij zouden ook met elkaar een wedstrijd kunnen spelen. Ik weet niet welke handicap jij hebt. Ik heb 14 op dit moment. En dat is denk ik best goed. Dat is gemiddeld. Dus niet slecht, maar ook niet goed. Oké, ik heb daar dus. Maar ik zou met jou mijn handicap. Maar ik heb geen enkele handicap. Ja, ik heb wel. Geen golfhandicap. Maar als ik ga starten, wat voor getalletje komt er dan achter mijn naam? Dan moet je eerst even een paar lessen nemen tot je een beetje het gevoel en de regels kent van golf. Maar dat is maar een paar lessen en daarna kun je de baan in en dan begint iedereen met handicap 54. Met 54 en jij zit dan op 14? Nou, ja. Oké, maar dat betekent dat ik heel wat slagen meer mag maken en dat ik toch nog van jou zou kunnen winnen. Ja, precies. En dat is het leuke van het golfspelletje. Ja. Hey, en Golfclub Gijsteren, de golfbaan, wat moet ik eigenlijk zeggen? Golfclub, golfbaan? De originele naam is Golf en Country Club Gijsteren. Ja. En de Country Club komt daarmee te maken dat we ook een tennisbaan hebben en dat we nog andere dingen hebben. Maar in principe is het gewoon Golfclub Gijsteren. Ja. Dat is eigenlijk de naam. En is dat nou is het een sportvereniging of is het een bedrijf? Hoe moet ik dat zien? Het is een sportvereniging. Golfclub Gijsteren wordt bestuurd door een bestuur die elke 2 keer per jaar verantwoording moet afleggen middels een algemene ledenvergadering aan haar leden. Ja. En dat is maar dan werkt dus hetzelfde als bij een voetbalclub of bij een tennisvereniging? Ja, en die bestaan dat wij als golfclub wel een aantal medewerkers in dienst hebben die betaald krijgen.
om die baanonderhoud te kunnen doen. We hebben een secretariaat om al onze gasten te verwelkomen en telefoontjes aan te nemen. En we hebben een caddymaster heet dat. Dat is een persoon die alle ins en outs, of in ieder geval de routing in de baan continu in de gaten houdt en controleert. Zodat het allemaal een beetje soepel blijft lopen en ook gasten ontvangt. Dus we hebben wel een aantal betaalde krachten. En dat is denk ik wel iets anders dan een hockeyvereniging of een tennisvereniging of een voetbalvereniging. Ja. Hey, en jullie hebben ook een eigen businessclub. Ja. Kun je daar eens wat meer over vertellen? Waarom is dat bijvoorbeeld interessant voor wellicht kijkende ondernemers om daar eens over na te denken, om daarbij aan te schuiven? Nou, dat is zeker interessant, omdat naast het reguliere lidmaatschap bij Golfclub Gijzer kun je dus ook een BizClub lidmaatschap aangaan. Dat is een iets extra op het reguliere lidmaatschap en dan ben je met een aantal ondernemers, we staan inmiddels met 40 ondernemers, doe je 6 keer per jaar speel je een interne competitiewedstrijdje. En dat is gewoon 6 keer per jaar leuk met elkaar zijn, dus een wedstrijd spelen. Aansluitend is het altijd gezellig, doen we altijd dineren, informeel, helemaal niet chic, maar gewoon informeel met elkaar dineren. En is het ook samen met elkaar sparen, overleggen, zoals heel veel netwerkclubs we hebben ook met ons BizClub ook zo'n netwerkclub. En wat ons onderscheidt ten opzichte van andere ondernemersclub, netwerkclub, is dat wij allemaal wel een passie hebben voor het spelletje golf. Ja. Dus dat is op zich wel een vereiste. Dus stel, jij als ondernemer zit hier te kijken en denkt, ik wil me gaan aansluiten. Ja. Je moet dus wel iets met dat spelletje golf hebben. Ja, je moet wel iets met het spelletje golf hebben. En dan kun je de twee passies... niet zo dat je alleen maar bij het diner kunt aansluiten dan? Het zou in theorie kunnen, maar ik denk dat je daar voor jezelf niet de meeste plezier uithaalt van die dag. Want je hebt nog veel andere leuke momenten. En daarna hebben we natuurlijk ook bedrijfsbezoeken bij onze collega's, bij onze bij ons BizClubleden. Ja. Dus bedrijfsbezoeken. We hebben nog samen altijd nog wat golfflesje nemen, af en toe een biertje drinken. Dus het is eigenlijk heel veel andere netwerken en businessclubs ook met elkaar doen. Alleen verbindt het golfen jullie dan met elkaar. Helemaal. Hey, en binnenkort, begreep ik, is er op de golfbaan ook nog iets bijzonders te doen. Het Nederlands kampioenschap matchplay vindt plaats. Ja. Even voor mij, matchplay, kun je dat kort uitleggen wat dat dan is? Dat kan ik, hoop ik. Je hebt in principe 2 spelvormen bij golf. Dat is Stableford en je hebt matchplay. En bij Stableford komt het in principe op neer dat het gaat om het aantal slagen die je maakt, en die moeten zo laag mogelijk zijn. Ja. Dat is midgetgolf, je moet hem in 1 keer in het holletje spelen. Ja. En matchplay wil zeggen dat je wel met de tegenstander speelt. En als die hem met 3 slagen erin doet en ik doe hem met 4 slagen, heeft hij gewonnen. Heeft hij die hole gewonnen. En dan gaat dan wie de meeste holes wint. Dan ben je gewoon echt tegen elkaar aan het strijden? Dan ben je echt tegen elkaar aan het strijden. Dat is een kort uitleg op zich. En waarom is het dan zo bijzonder dat dat Nederlands kampioenschap naar Gijsteren komt? Ja, omdat daar zijn we heel erg trots op. We hebben... Dat probeer ik te zeggen zonder de arrogantie, maar we hebben gewoon een hele mooie golfbaan. Daar hebben wij onze greenkeepers, onze marshals, die dat continu in de gaten houden. En we hebben gewoon een hele mooie golfbaan die van kwalitatief hoog niveau is. En daardoor kunnen wij en mogen wij zo'n nationaal matchplay kampioenschap binnenhalen. En dan komen echt alle professors die we in Nederland hebben, komen dan echt naar Gijsteren en die spelen een aantal dagen om het nationaal matchplay kampioenschap. En daar zijn we echt oprecht heel trots op. Ik ken niet zo heel veel golfspelers. De enige naam die ik ken is Joost Luiten. Komt die dan ook? Die komt dan helaas niet. Die is in zijn agenda zo druk en die is er zo goed, die heeft daar helaas geen tijd voor. Maar alles wat eronder zit, dat komt wel allemaal. Mensen, als jullie willen golfen en je hebt talent, kom en wellicht dat je ook een keer mee kunt doen met het NK matchplay kampioenschap. Ja, want je bent nooit te oud ook om te starten met golf dus? Nee, je bent nooit te oud om te starten. Nee. Jouw vader is ook als het goed is begonnen met golf. Oh, die doet dat al jaren. Ja, die doet al jaren, dus die is al lang. Dus in principe, nee, je bent nooit te oud om lid te worden. Nee. Tot slot, ondernemers die nu kijken en denken, hey, die businessclub, dat is wellicht iets voor mij. Waar kunnen die zich melden? Ja, die kunnen zich melden we hebben het secretariaat zoals net verteld en die hebben een website, dat is secretariaat@golfclubgijzeren.nl en daar kunnen ze een mailtje sturen. En dan krijgen ze meteen antwoord van Rachel Vogels en die zal alle vragen en dingen antwoorden. En mensen die na deze uitzending denken, hey, dat wil ik toch ook eens gaan proberen, dat golf. Dus een beginnende golfer, waar moet die zijn? Die kan er hetzelfde e-mailadres sturen en dan komt het allemaal goed. Er wordt doorverwezen naar onze golfpro. En die neemt je op en die zal een aantal lessen voor je organiseren, zodat je baanpermissie krijgt. En zodoende kun je langzaam in het golfclubje gebeuren. Nou. Wie zal het zeggen? Misschien wordt het binnenkort wel heel druk, nog drukker bij jullie op de golfbaan. Ja. Dankjewel, Mark Bruin.